28 november, eerste zondag in de Advent. Uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Lucas. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: er zullen tekenen zijn aan zon, maan en sterren. En op de aarde zullen volkeren in angst verkeren, radeloos door het gebulder van de onstuimige zee. De mensen zullen het besterven van schrik, in spanning om wat de wereld gaat overkomen. Want de hemelse heerscharen zullen in verwarring geraken. Dan zullen zij de mensenzoon zien komen op een wolk, met macht en grote heerlijkheid. Wanneer zich dit alles begint te voltrekken, richt u dan op en heft uw hoofden omhoog, want uw verlossing komt nabij. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Vol verwachting klopt ons hart. Er zijn gelukkig nog steeds kinderen die dit liedje kennen en ofschoon het Sinterklaasfeest allereerst een kinderfeest moet zijn, zijn ook misschien volwassenen benieuwd wat deze of gene dit jaar voor hem of haar bedacht heeft. Wachten wij af? Nee, dat doen we niet altijd. Het kan hele middagen kosten in deze Sinterklaastijd om iets voor een ander te bedenken of in de winkel te gaan kopen. En dan komt niet alleen de verpakking, maar ook vaak nog de tekst van een gedichtje erbij. En dat is voor velen het allermoeilijkste. Dat is geen afwachten. In afwachting zijn, dan doe je niks. Dan laat je het over je heen komen. Aan de andere kant hebben we wel eens de neiging om alleen maar af te wachten. Met een ziekte onder de leden is dat begrijpelijk. Je kunt je machteloos voelen. Bij het verlies van werk, een baan ook. Er kan je van alles overkomen wat je in deze donkere tijd van het jaar passief, ongeduldig, of met een ander woord, kribbig maakt. Zo kun je afwachten wat de toekomst van het nieuwe jaar, ook het kerkjaar, je brengen zal. Maar het kan ook anders, zegt de lezing van het evangelie op deze dag. Deze verwachtingen die het evangelie noemt, gaan verder dan Sinterklaas cadeautjes. Er kan bijvoorbeeld een conflict zijn ontstaan en we zien uit naar de opening tot een gesprek. Je baan staat misschien op de tocht, je kijkt uit naar iets nieuws, misschien beter. En in de wereld hebben we heel wat verlangens gemeenschappelijk. We kunnen gaan zitten afwachten of we kunnen op zoek gaan aan de hand van Jezus naar een perspectief van licht. Onze hoop blijven vestigen op betere tijden, omdat er altijd weer kleine tekenen zijn naar verandering, vanuit het heden naar de toekomst. En dat veronderstelt alertheid, betrokkenheid, creativiteit. Geen gemopper, maar overgave. Zowel de profeet in de eerste lezing als ook Jezus in het evangelie van vandaag wijst ons erop, de eerste zondag van de Advent, dat Christus verlossing nabij is. Ook de voorbije laatste zondagen van het kerkelijk jaar
werd ons de hoop gesteld, voorgehouden. Aan het begin van het nieuwe kerkjaar is er bemoediging. Blijf rechtop. Raak niet versuft door de zorg van alle dag. Zorg dat je paraat blijft voor het moment van Christus' komst. Amen.